Goedemorgen. Het is vrijdag en het is je drukte, want ik heb er niet één, maar twee vandaag. Mila is ook hier en ik ga deze twee meiden naar school brengen. Jullie zijn veel te druk, zo vroeg. Zijn er vandaag drie? Kijk, oh, drie maar. Gaat hij ook naar school? Vier, kijk, nog een babytje. Ja. Hey, mag ik even het speelgoed opruimen en dan gaan we naar school? Maar ik wil dat je ook dadelijk nog gaat filmen. Ik zal kijken of dat lukt. Ligt eraan hoe snel jullie zijn nu natuurlijk. Meiden zitten lekker op school. Ik ga even snel een video renderen, het huis door en alles. En dan ook mijn camera opladen. Want ik zie nu dat hij staat te knipperen. Dus dat moet ook even. En daarna heb ik dan alweer de overblijf. Dus ik ga het wel even allemaal snel moeten doen. Nou, het is wel een productieve ochtend geweest. Want mijn stappen gaan goed. En ik wil en zal vandaag gewoon die 10.000 gaan halen. Tijd vliegt echt zo erg vandaag. Ik heb de overblijf gedaan. Ik ben naar huis even snel bezig geweest. Ik heb nog wat spullen uitgezocht die weg moeten. En het is gewoon weer tijd om Sarah op te gaan halen. Want we hebben ook weer zwemles. Ik heb dit klaarstaan. Dit is Sarah de zwemtas met alles erin. En hier zitten vuilniszakken in. Dit moet ik ook gelijk wegbrengen. Dus ik denk doe het in die vuilniszakken in de tas. Want dan tilt het wat makkelijker naar de auto. Sarah opgehaald uit school. En nu naar zwemles. En zo heeft ze op dit moment even niet heel veel zin in. Hopelijk zo wel. Het is hier altijd zo druk en vol. Lijkt of iedereen hier besluit met de auto te gaan. Echt overal op de stoepen, randen, kerkjes. En er rent een jongen. Ja, er rent een klein jongetje over straat. Lopen wel ouders bij, maar... Of opa doen. Ja, dat denk ik eerder als ik ze zo van dichtbij zie. Nou, daar naden we alles mee. En ik krijg een... Knuffel? Nee. Oh. Een... Weet ik niet, een kus? Een pony. Ja, die gaan we binnenkort even goed knippen. Dan zit je haar weer een beetje. Nog heel even gooien, maar... Ga even een afspraak daarvoor maken. En we zijn een beetje vroeg bij zwemles. Dus even een paar minuten wachten voor we de auto uitgaan. Hallo, schat. Oh, mij en Jelke zijn er ook al. Yay! Zullen we dan maar naar buiten gaan? Ja. Ja, doe je jasje, hier is je jas. Die ligt nog voor en dan even je zwemtas mee alsjeblieft. Maar ik heb mijn LOL. LOL zit thuis, hè? Ja, maar ik wil gewoon zelf mijn sleutel nemen. Wil je zwemtas mee? Het is wel handig. Ja. Oh, klaar in het zwembad. En het was zo verschrikkelijk heet vandaag. Ik heb daar normaal niet zo last van, maar ik had echt het gevoel dat ik ging ontploffen. We gaan even snel naar het winkelcentrum hier vlakbij. Want morgen viert Fayenne verjaardag. En daar hebben we nog geen cadeautje voor. Je neemt heel serieus. Dat vind ik echt heel schattig. Ja, ik zie het lege hangers. Oh! Het gaat even fout. Ga je het weer opruimen? Ah, goed zo. Kan gebeuren. Ja, die ene hing sowieso al fout, zie ik. Ja, je jurk. Oh, mijn jurk. Is dit maar... mijn maat? Ja, maar je hebt hem al, schat. Nee, ik wil het weten of het mijn maat is. Nee, dat is niet jouw maat. Je bent een stukje groter. Nee. Heb je al iets leuks gezien? Nee. Kijken? Nee. Maar deze? Nee, die vind ik niet zo heel leuk. Een spin. Deze maar niet leuk. Ja, die is wel leuk, denk ik, voor haar. Een leuk tasje erbij. Ja, nee. Ik denk dat ze die wel heel leuk vindt. Daarin zitten hele stomme dingen. Die zou ze wel heel leuk vinden, denk ik. Welke maat? 122, 128. Is dit? Nou, je kan toch lezen welk nummertje is groter gedrukt? Nee, dat is de prijs, daaronder, de maat. Welke is dikker gedrukt? Deze. Ja, 104. En het moet 122, 128. Ja, dat kaartje hoort bij die. Dus je moet verder naar achter dan zoeken. De meeste moet je dan verder naar achter. Kijk, hier hangen er meer. Ja, veel andere. Ja, dat is ook niet. Hier, moet je hier gaan zoeken. Als die er hangt.
Zit hem niet. Zit hem. Kijk hè. 1, 2, 2. 1, 2, 8. Staat hem? Ja, pak hem maar. Dan heb je je cadeau voor je vriendin. Hoe zitten ze in de knoop? Voorzichtig. Oh! Het gaat wel allemaal fout, hè? Alles ligt op de grond. Nee, hoor. Oh, nee. Wauw, heb je een cadeautje. Oh, je mag in deze rij, Mop. Ga maar. Ja, maar dan kan ik ook gewoon uit. Dagjes. En mag mama deze vast scannen? Ja, heb je ook mijn pas? Moet even wachten, dan kan je hem zo aan de zijkant doen. Aan welke kant? Zie je het tekentje aan de zijkant? Wat zie je? Heb je foto's van jezelf gemaakt? Ja. Zo stom, maar het is gewoon zo ongeslagen het weer. Het is gewoon echt koud. Echt, ik zit helemaal weg te bibberen op de bank. Dit, ik heb een trui van Marco gepikt. Ik heb altijd zijn trui als ik thuis ben. Die gaan zo lekker over je andere kleding heen. Zo, dit is echt beter. Het is echt voor het eerst dat ik gewoon weer denk van ja... Ik wil echt even een trui aan. En ik ga denk ik even lekker weer thee zetten. Ja. Zo lekker, dekentje, thee. En ik heb mijn favoriete boek weer binnen. Dus ik ga hier weer even in kijken. Al word ik hier altijd echt veel te hebberig van. Er zitten mooie dingen in. Echt. Ik heb dan altijd de neiging om, net als vroeger, als je in december of in november geloof ik al het Intertoys boek binnenkreeg, overal kruisjes bij te zetten van wat je allemaal wilt hebben. Echt helemaal geweldig. Popcorn time! Oké, het is 11:15 en ik ben er bijna. Dus ik ben rondjes door de kamer aan het lopen, want ik kan het gewoon echt niet uitstaan. Dat ik hem nu niet zou halen. Want ik zit er zo dichtbij. Nog 700. Verklaar je me al voor gek? Valt mee. Dit. 10. 10. Oh, daar is die. 10.006 stappen. Toch wel even flink gelopen. Ik ben gewoon zo blij. Ik heb al echt flink tempo rondjes door de kamer gelopen. Net voor 12. Maar helemaal happy de peppy. Dus ik kan nu heel gelukkig en blij gaan slapen. En dat ga ik doen. Bedankt voor het kijken en tot morgen. Doei doei!